Ons hele huis zit vol met poep. Het begint al buiten, op de stoep. En dan komt het naar binnen. Een bruinig spoor, de keuken in. Het gangetje door, de kamer in, tot aan mijn vaders stoel. Ik zie een krant, 2 stukjes hand en van 1 schoen de onderkant. Aparte pap, ik denk dat ik het snap. Zeg pap. Laat me even lezen. Ja, maar... Laat me even lezen. Ja, maar... Onder je schoen. Op je hak. Ons hele huis zit onder... Laat me even lezen.